In deze gevel zit plantagegeld verstopt. Hoe zit dat? Dit is Verborgen Verhalen, de videoserie over het koloniale verleden van Den Haag. In deze aflevering de transatlantische slavenhandel. Heb je wel eens van de driehoekshandel gehoord? Als je op school leert over het koloniale tijdperk is het een van de eerste dingen die wordt benoemd. Het verhaal gaat zo. Vanuit West-Europese landen, zoals Nederland, voeren handelaren op schepen met spullen naar West-Afrika om ze daar te verhandelen. Als ze daar eenmaal aankwamen, ruilden ze deze spullen voor goud, ivoor en mensen. Dan voeren de Europeanen door naar de Amerika's. Landen zoals Brazilië, Suriname, de Verenigde Staten en de Caribische eilanden. Vanuit daar nemen ze de spullen mee terug naar Europa om ze daar te verkopen. En boem, de driehoek is af. Ik heb dat verhaal altijd al een beetje te simpel gevonden. Het klinkt zo droog en zakelijk. Je neemt iets mee, ruilt het in, maakt er vervolgens winst op. En oh ja, er komen ook nog allemaal zwarte mensen aan te pas die ontvoerd zijn en gedwongen aan het werk moeten. Ja, we noemden ze slaven. Zo ging dat gewoon. Zo ging dat gewoon? Wat is dat voor systeem dat op mensenhandel draait? Hoe is Nederland hierbij betrokken geraakt? En wat heeft dat met de stad Den Haag te maken? Dat verhaal wat ik net vertelde klopt natuurlijk helemaal niet. Het werd vroeger helemaal niet zo normaal gezien dat mensen tot slaaf gemaakt werden. Ook in Nederland niet. Er was twijfel en zelfs harde kritiek. Toen de Spanjaarden in de 16e eeuw de tot slaaf gemaakte mensen op hun plantages lieten werken, werden ze zelfs tirannen genoemd. Maar toen duidelijk was hoeveel geld en macht er te krijgen was met deze vorm van mensenhandel, werd het voor veel politici in Nederland een ander verhaal. Om zo efficiënt mogelijk te kunnen handelen, zette Nederland, wat toen nog de Republiek der Zeven Verenigde Nederlanden heette, 2 bedrijven op. De eerste was de VOC in 1602 en de tweede was de WIC in 1621. Met de WIC focuste Nederland zich op de transatlantische slavernij. Met geweld veroverde Nederland belangrijke forten in West-Afrika van Spanje en Portugal. Hier werden West-Afrikaanse mensen gevangen gehouden voordat ze de zee op moesten. Door de overname kreeg Nederland de controle over de ontvoering van deze mensen naar de Amerika's en de Cariben. Tussen 1650 en 1675 was Nederland de grootste mensenhandelaar van de Atlantische Oceaan. In die 25 jaar ontvoerden we maar liefst 91.191 mensen uit West-Afrika. Ik wou dat ik je meer kon vertellen over deze mensen. Wat hun namen waren, waar ze vandaan kwamen. Maar ze werden als vracht behandeld. Als producten. De meeste namen zijn niet opgeslagen. Stel je voor, je bent 15. Je bent van huis ontvoerd door onbekende mannen. Geketend loop je dagenlang zonder te weten waar naartoe. Tot je bij een fort aan de kust komt. In donkere kerkers hoor je gehuil, talen die je niet begrijpt. Alles om je heen is vreemd. Dan moet je het schip op. Je ligt als sardientjes opeengepakt in het ruim. Mensen bidden, snikken, schreeuwen. Je weet niet waar ze je naartoe brengen. De reis duurt maanden. Jij overleeft de tocht, maar velen om je heen niet. Op onbekende grond word je verkocht. Je moet naar een plantage, waar je van de vroege ochtend tot diep in de nacht werkt. Je hebt eelt, wonden, honger. Je mag je eigen taal niet meer spreken. Je moet gehoorzamen. Je ziet gruwelijkheden. Toch laat je je niet breken. 's Nachts fluister je je taal naar wie hem nog begrijpt en met anderen bouw je nieuwe woorden. Misschien vlucht je wel, zoals Loke op Sint Maarten. Of vecht je terug, zoals de Marons vanuit de Amazone. Of Tula op Curaçao. Maar je zal nooit meer echt naar huis kunnen. Terwijl jij in de hitte keihard werkt, werd er hier in Den Haag over jou beslist. Op het Binnenhof, het politieke centrum of in grote huizen zoals deze. Het Johan de Withuis. In de 17e eeuw woonde Johan de Wit hier in deze buurt samen met zijn vrouw Wendela Bikker. Johan was de machtigste man van Holland. Vanuit zijn kamer regelde hij dat schepen vanuit Nederland naar landen in West-Afrika vertrokken. Ook sloot hij verdragen. Dat zijn belangrijke afspraken tussen verschillende landen op papier. Die verdragen gingen over politiek, vrede, maar ook over de buitenlandse gebieden die Nederland veroverd heeft. Zo hielp Johan, de WIC, maar ook Nederland om meer macht te krijgen.
Beneden ontving zijn vrouw Wendela dames uit rijke families vanuit Den Haag en Amsterdam. Ze dronken thee uit China met suiker uit Brazilië, geproduceerd door tot slaafgemaakte. Ze deelden nieuwtjes en regelden huwelijken, natuurlijk alleen met mensen uit hun eigen kringen. Misschien was mevrouw Lalek daar ook wel, gevolgd door Paulus Maurus. Paulus was de enige zwarte bediende uit die tijd waarvan we de naam nog weten. Hij was het pronkstuk van mevrouw Lalek. Hoe zou hij zich hebben gevoeld in deze tijd? Zou hij zich hebben thuisgevoeld in deze stad? In die tijd waren er een heleboel mannen zoals Johan. Ze woonden op de Lange Voorhout, de Vijverberg, Noordeinde of hier op de Kneuterdijk. Zij regelden alles op de plantages, nog voordat de schepen de oceaan overstaken. Nu weet je wat achter deze deuren schuilt. Verandert dat jouw kijk op deze gebouwen? In de volgende aflevering gaan we het hebben over de afschaffing van de slavernij.